Nou, hier selecteer je dus het woord waarvan je de hyperlink wilt maken. Nou, dan gaan we kijken. Waar wil je naartoe? Rechtsklik. Eigenschappen. Klik je op ja. En dan zie je hier de link. Selecteer je helemaal. Die Ctrl C. Druk je op oké. Ga je onder weer naar de leersituatie. Klik je voor het opdracht, rechtsklik. Staat hier hyperlink. Staat hier onder adres. Klik je rechts. Druk je op plakken. Druk je op oké. Klaar is de hyperlink. Nu klik je boven op kruisje. Druk hier op ja. Vraagt of je hem wilt inchecken. Klik je op ja en inchecken. Nou, dan maken we hem eens open. Die stond bij iets weet ik het niet. Iets van opdracht. Ja, nou. Dan druk ik Ctrl en klik. Staat erbij. Ctrl en klik. Klik weer op oké. En zie daar, dat is die andere leerling.